Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Deze documentaire vertelt het levensverhaal van Eugène Dubois. Een wetenschapper uit het Zuid-Limburgse IJsden die eind 19e eeuw naar Indonesië trekt om als eerste ter wereld gericht te gaan zoeken naar de fossiele resten van Pithecanthropus erectus, een prehistorische aapmens waarmee hij het gelijk van Darwin zou aantonen. Dit is het verhaal van de zoektocht naar de missing link, de ontbrekende schakel tussen mens en aap. Eugène Dubois wordt op 28 januari 1858 in IJsden, Zuid-Limburg geboren. Hij groeit op in een katholiek gezin met 1 broer en 2 zussen. Zijn vader, Jean Dubois, is apotheker en 10 jaar burgemeester van IJsden. Well, he was born in 1858 when the absolutely crucial paper arrived from Alfred Russel Wallace on Ternate, near Ternate, to Darwin, which propelled Darwin into publishing. So that was the year when he was born, that we were all introduced to the theory of evolution by natural selection. Darwins theorie zorgt binnen enkele decennia voor een omwenteling in het denken over de gehele natuur, de geschiedenis van het leven op aarde en de plek die de mens daarin inneemt. Het begrip missing link is al een oud begrip. Voor Darwin had men het idee dat God de aarde met alles erop geschapen had. Er was een chain of beings, een ketting van organismen waarin geen stukje kon ontbreken. Er kon geen schakel missen. Er bestonden geen missing links, want wat God gemaakt had was volmaakt. Na Darwin zie je dat men daar anders over gaat denken. En Dubois die gaat op een gegeven ogenblik de overgangsvorm, de missing link zoeken tussen de apen en de mensen. In dit huis is hij geboren in 1858 in IJsden. In een destijds rustige agrarische gemeenschap met wat opkomende industrialisatie. Mensen werkten hard, mensen waren katholiek en waren vooral bezig met overleven. Al in zijn jonge jaren kreeg Eugène Dubois interesse voor de natuur er met de paplepel ingegoten. Eugènes vader was apotheker en leerde hem Latijn en de namen van planten en dieren. Well, Dubois grew up right here near Maastricht, and he was probably the only scientist to have explored the Dutch mountains, which are completely unknown, but they're just down the road. And his father was a chemist, so that's always a good thing because they were always on the periphery of the church. They knew, I mean, all these from Shakespeare onwards, the apothecary, he's always a bit suspect. And why? Because he's dealing with chemistry, he's dealing with physics, he's dealing with hard science. So it's very unlikely to be
a Christian, accepting all that doctrine. So he grew up in a very scientific atmosphere. Ik ga je laten zien hoe je van kalk zout maakt. Hier. Klop jij dit maar tot gruis. Zo is het goed. En giet het maar in dat schaaltje. En nu giet ik er heel voorzichtig wat zoutzuur op. De kalk en het zoutzuur reageren en er komt H2O en CO2 vrij. H2O was? Water. En CO2? Koolstofdioxide. En wat blijft er over? Calciumchloride, oftewel? Zout. Maar Eugène ging ook naar buiten toe om er van alles te zoeken. Skeletjes, kopjes van konijnen, van ratjes en dat soort dingen. Hij las ook allerhande boeken daarover. En wat speciaal van belang was, Eugène ging ook naar buiten om te zoeken naar stenen en naar fossielen. Vader, kijk nu eens wat ik weer heb gevonden. Maar één ding, meneer Dubois. Als wij apen zijn, hebben wij dan kerken? Hij schijnt zelfs gezegd te hebben dat wij afstammen van de apen. Ja, die interesse kwam niet zomaar, omdat de vader van Eugène, die heeft een opleiding gehad bij Gadet, een Maastrichtse apotheker die een apotheek had in Eckelrade. En onder die Maastrichtse apothekers in de 19e eeuw waren er verschillende die verdienstelijk werk hebben gedaan op het gebied van de plantkunde en ook op het gebied van de paleontologie. En dat kwam ook omdat Sint-Pietersberg in de buurt lag, waar zeer bijzondere planten te vinden waren en die heel rijk was aan fossielen. Eigenlijk heeft Eugène met dat soort werk buiten als jonge jongen al veel kennis opgedaan. Hij zocht in de bodem, hij vond fossielen, hij werd geconfronteerd met uitstervende en nieuwe soorten en hij leerde hoe belangrijk de bodem was, dat er antwoorden te vinden waren. Het zijn roerige tijden. Godslastering, Dubois. Tijden waarin men begint na te denken over de afkomst van de mens. Ik denk zelf dat... Affenvoogd, zo noemen hem die Karelvoogd. En terecht dat mensen familie zijn van apen. Mijn zoon is, net zoals ik, ook zeer in wetenschap geïnteresseerd. Godslastering, Dubois, dat is het. But they took it very badly because they could see that it made much more sense. I like to think of it as what happened to me when I was reading The Origin of Species in the vicarage down the bed at night with a sheet over me, because if I'd been caught reading Darwin, it would have been absolutely terrible. Pornography would have been fine, that's what boys do. But to be reading The Origin of Species was the most wicked thing you could do. And the reason is that, imagine it like this, my father would say that God put the spots in a butterfly's wing for our delight. But Darwin would say, imagine that butterfly, say the owl butterfly, which is bred in every zoo in Holland, sitting on top of the hedge, and it feels the sparrow coming up behind it, and it knows the sparrow wants to eat it, so it waits until the sparrow gets really close, and it goes, "Wah!" And there are these eyes, and the sparrow thinks it's an owl, and the sparrow wets itself and falls off the hedge. And the butterfly flies away. To me, there was just no competition between these two views of how the world was made. And the rest of the Christian hierarchies, they reacted as my parents did when my collection at Oxford of, what was I, 18 years old, something like that. And my mother got into the house and took all my books, in fact, out and burnt them in the garden. And that's what they really wanted to do to Darwin. Hij zei tijdens zijn lezing dat het bestaan van de ziel zonder lichaam ondenkbaar is. Dat onze hersenen zich verhouden tot gedachten als onze nieren tot urine. Karel Voogd heeft chaos veroorzaakt met die lezing, als je dat al zo noemen mag. Apen. Think of it this way, you have two robins in your garden.
You're always going to have just 2 robins in your garden. The robin population of the country doesn't increase. So a robin may have 2 broods, so say there's 6 in each. So that's 12, so 10. 10 robins will die in that winter. Tremendous pressure. And so the production of new species depends entirely on a huge death rate. Death is in there. Na zijn lagere school te hebben doorlopen, gaat Eugène Dubois in het jaar 1870 naar de hogere burgerschool, de Rijks-HBS, in Roermond. De vader van Dubois hoopt dat zijn zoon later de zaak zal overnemen. Hij kiest daarom om Eugène te sturen naar de Rijks-HBS in Roermond. Daar kan hij een goede opleiding krijgen met de benodigde vakken natuurkunde, scheikunde, die nodig zijn om te zorgen dat hij wordt toegelaten aan de universiteit. Dubois blijkt een middelmatig student, maar zijn liefde voor de natuurwetenschappen wordt hier zodanig aangewakkerd dat hij er de rest van zijn leven aan zal besteden. Eugène doet daar niet bijster zijn best, of het lukt hem gewoon niet. Hij maakt die opleiding ook niet af, maar uiteindelijk doet hij wel staatsexamen, wat hem de mogelijkheid geeft om te gaan studeren. Na het behalen van zijn HBS-diploma vertrekt Dubois naar Amsterdam om geneeskunde te studeren. And then I wanted to be a doctor. I think because that meant that he could get a country living anywhere and carry on this manic hobby of looking for fossils. Tijdens zijn studiejaren worden er vlakbij zijn geboorteplaats IJsde een aantal belangrijke archeologische vondsten gedaan. We zijn hier op het ogenblik in het Savelsbos. Dat ligt tussen Rijkold en Sint-Geertruid. Aan de rand van de Schonegrup, waar een Luikenaar, een Luikse archeoloog, in 1881 begonnen is met onderzoek van de vuursteenateliers uit de jonge steentijd. Daar heeft Eugène Dubois kennis van gehad en die is hier een aantal jaren later, in 1886, begonnen met eigen onderzoek. En hij ontdekte hier de Henkeput. Eugène is daarin afgedaald, 12 meter diep, aan een touw. Dat moet een hele onderneming zijn geweest, niet ongevaarlijk. En hij vond daar in die put kalkstenen, vuurstenen, zoals dat overal in dit gebied te vinden is. Maar met name ook Romeinse resten en beenderen van mensen en van dieren. En met name die menselijke beenderen waren natuurlijk interessant voor hem. Maar wat bleek, en dat was een teleurstelling voor hem, dat die beenderen jong waren. Waarschijnlijk niet veel ouder als de Romeinse tijd. En samen met die gegevens van de grot van Spie, waar Neandertalers gevonden werden, maar die ook in feite niet echt de missing link waren waar hij op zoek naar was. Dus een hele oude mensachtige. Die 2 dingen samen, dat gaf voor hem de prikkel om zijn heil ergens anders te zoeken. En bekend was door onderzoek van de Darwinisten, onder andere Darwin zelf, maar ook Ernst Haeckel in Duitsland, die gaven aan dat die ontwikkeling naar de mensachtige, de eerste mensen, gezocht moest worden in de tropen. En hij had goede argumenten om te zeggen van ik ga naar Nederlands-Indië, omdat hij daar verwachtte dat hij die vondsten wel kon vinden. Dus dat hele proces, dat idee van ik moet naar de tropen, naar Indië, dat is in feite hier rond dat onderzoek in de Henkeput is dat ontstaan. Dubois went to Indonesia because he thought of it really, people did, as a twilight zone. So there was the heart of darkness, which was Africa, where our primitive ancestors probably came from. But then they had gone out, they'd traveled east, and that was our direct ancestral place. And why? Because it looked on the map very much like Britain and Ireland and Europe. It was islands and mixed up, same sort of archipelago. So that was one reason. And the other was that the orangutan was known about and admired and had been since the 18th century. In de loop van het jaar 1887 neemt Eugène Dubois een radicale beslissing. Hij besluit om in Indonesië op zoek te gaan naar de missing link.
de ontbrekende schakel tussen mens en aap. Daarmee laat hij in Amsterdam een veelbelovende carrière achter zich. Ja, waarom Dubois naar Indonesië gaat is eigenlijk nog een beetje onduidelijk. Onduidelijk in de zin van dat de argumenten daarvoor die hij later aanhaalt op zich valide zijn. Het is een tropisch gebied en hij denkt dat je in een tropisch gebied moet zoeken. En dat klopt allemaal wel. Maar ja, we weten ondertussen dat de meeste fossiele mensen toch echt worden gevonden in Afrika. Wat ook zeker heeft meegespeeld is gewoon zijn familie. En met name ook de familie van zijn vrouw. Het blijkt dat zijn vrouw daar nogal wat banden had. Haar 2 oudste broers zijn in Indonesië op dat moment. De ene is korporaal en de andere is kapitein. En haar oudste zus is ook in Indonesië en is getrouwd met de assistent-resident van Borneo. Dus er zijn ook andere contacten dan alleen maar het obvious van ja, je zou daar moeten zoeken. Het is gewoon voor hem ook gemakkelijk. Indonesië is bereikbaar. Hij heeft de mogelijkheid om daarheen te gaan en zijn plannetje om daar via het Nederlandse leger heen te gaan maakt het ook echt mogelijk. Aan de andere kant is het ook niet zonder risico. Een heleboel mensen die daarheen gaan in die tijd komen gewoon niet levend terug. Er zijn meer Nederlanders daar begraven dan dat er teruggekomen zijn. You had to be slightly crazy or very crazy to do what he did. It's all very well to say yes, he found Java Man in the shore along the river, the Solar River, in the cliff, as if he suddenly just wandered over and found it. No, tons of soil, persistent day after day with nothing, terrible heat, mosquitoes everywhere, being eaten to bits. Horrible. Horrible, and workmen you had to control, and no one could really see the point of it. Digging for fossils has never been fun, until you find one, and then it's blindingly wonderful. In oktober 1887 vertrekt Eugène Dubois op het stoomschip Prinses Amalia met zijn vrouw Anna Loyenka en hun baby Eugenie naar Nederlands-Indië.